race van het getal is 2014. Dit vergeet ze nooit meer. Deze twee mannen stonden zee aan zee, stond geranver en kwam voor niks mis. Maakten samen met de master lovend, onvergetelijk, geweldig, trouwens deze spannend. Nog vandaag komt de eeuwige verhaal met het heer. Elk receptie weer. Uitgekozen door Vorstavius, met vertrouwen en nostalgie. Zit hij op klop? Wees op klop. Stop klop. Wees op klop. De baron. Mag ik ook aandacht voor adjudant nummer 1, de heer Stan Villa. Mag ik ook aandacht voor adjudant nummer 2, de heer Ron Barends. Ik zal in één spanning houden. Geef ook aandacht voor de hoerigheid 2014. Niemand minder dan Stefan Pieters. Het is een pleitje en dit blijft een pleitje. De dames hebben een ontlading, maar ik denk ook de jeugd. De blagen waren erbij, die wisten al ietsjes eerder. We zien erbij, die hebben het pas kort van tevoren gehuurd.